De vrouw die mijn hart heeft weten te veroveren. Met je oprechtheid, pure hart, zorgzaam karakter en niet te vergeten je stralende blauwe ogen. De fijne gesprekken die we hebben en de humor brachten ons steeds dichter bij elkaar. Tot deze dag, 18 juni, waarop ik je straks mijn man mag noemen.